Welcome. This is the energy vibration full moon lezing for the month of February. February. Twin talk. This is for the Lucht Mensen, the Waterman Tweeling and Weegschaal Mensen. Oké, dus we gaan even de zesde huis kijken en we gaan even zien wat gebeurt. Nou, in de eerste huis vanzelf, what happened wij is that we hebben een issue with Saturn and the steermensen. Dus however this come up, there is a steer person dat gaat even discipline in je leven even terugbrengen. However this speel en whoever this opkomt, je gaat even zien dat deze steermensen komen in je leven om jou iets te leren. Ik heb een wijsheid te geven, maar deze persoon neemt best wel discipline terug in je leven. En die brengt a huge balance, maar die brengt ook in een wijsheid naar jou naartoe. Nou, Saturn is structure, organization, and it can that there is a steer in a corporation institutie dat gaat jij balance even terugbrengen in een issue, in een aspect, in een situatie voor jezelf, okay? And that is for the self, that is for u. U work on yourself and u work on yourself, and daarvoor kan je best wel structure in a corporation institute bring. Now, in your financial world, what zit here in your financial world is that sommige van jullie, as je connect met a vis, there zijn secrecy, okay? So if you connect, especially jullie moon mensen, as you connect met de vis, there is some secrecy around the financial aspect, your materialistic world. However that spell for jullie. The instinct, your instinct is correct over a vis mensen. Dus this can je supervisor dat je instinct is correct, dat deze persoon wil je niet de promotie geven, that sort of a thing. Als je boss is a visperson, je krijgt dat. Of als je doet zaken met een visperson, je krijgt je intuïtie wordt sterk. En ik ken dat deze persoon misschien komt binnen om jou te helpen om je financieel stabiel om ook te brengen. Omdat, especially voor jullie watermensen, jullie mensen dat is geboren na 6 uur, je hebt mee te maken met deze vispersoon. Deze vispersoon blog of help je met je financial stability. For the rest van jullie, it is over secrecy. There is some secrecy over your financial stability. And whatever the secrecy is, ik zie dat je komt daarachter, of mens wil daarachter komen, maar er is geen toegang daarmee. Oké, er is geen toegang. Je hebt het geblokkeerd. Oké? As we bekijken de environment in de huis van de tweeling, ik zie een genezing. En genezing komt binnen in de derde huis. De derde huis is de huis van jullie tweelingmensen. En ik zie een genezing tussen u en je boss, tussen u en mensen in de macht, tussen u en een steenbok. En een genezing komt binnen tussen u en deze persoon, deze issues, deze situatie, deze groep of mensen in je omgeving. En genezing komt hier best wel in. Oké? Dus dat is best wel positief. In de family, ik zie in de family, sommige van jullie wordt connected met een rammensen. En deze rammensen in de family ga je helpen. In a positive direction. Deze persoon ga je helpen om jou in de juiste richting op te lopen. Dus deze rammensen is een familielid dat gaat je echt helpen. Dus is, deze persoon kan vinden dat jij bent je true north, omdat jij hebt ze
in de juiste richting gestuurd. En dit is best wel positief, omdat dit is een ramperson dat komt in jullie leven. En jullie zijn goed met rammensen, oké? Als je bent op zoek naar een relatie, je kan kiezen voor de vuurmensen, omdat jullie zijn luchtmensen. Dus deze rammensen ga je even laten zien, je echte Noord, waar je destin is, waar de destin is voor jou. En dit is best wel goed. Als wij bekijken de energie van de Leo, the fifth house of passion. Ik zie dat sommige van jullie hebben geluk met de vrienden en mensen rond jou. De vijfde house heeft iets met entertainment, mensen dat je gaat even om met positive alignment van energies. Plezier, party, affair. Je krijgt, ja, het is een maand van februari, dus heel veel mensen gaan even uitgaan. Je gaat even genieten van de mensen rond jou. Voor de Waterman mensen, je kan best wel omgaan met de Leo. Dus Waterman mensen, als je bent op zoek naar een relatie, een Leo is best wel goed voor jou. However, dus Leo komt op in je leven. Dus deze Leo is best wel goed voor jou. Nou, mensen, de zesde house. De zesde house is de house van werk. Je gezondheid, dieet, service, dat soort of ding. Combinatie, organisatie, purification, skill. En wat komt hierop is dat ik zie je krijgt geluk wanneer het komt te werk. Dus als je bent op zoek naar een nieuwe baan, nieuwe werk gaat naar je toe komen. Ik zie organisatie gaat je best wel helpen. Ik zie als je bent whatever mee te maken met institutie, organisatie. Dit is waar gezondheid, health en alle de dagelijkse dingen. Je krijgt best wel hulp en er is heel veel geluk daarin. Ik zie dat een maakmensen gaat jullie helpen. En dit is best wel goed, maar de maakmensen gaat jullie helpen via de unseen world. Dus via de droomtijd. Ze kan informatie aan jou geven. Dus deze maakpersoon kan komen op als je geestelijke gids, of je boekenleiders, of je ouders en dat soort van dingen. Dus hoever manier het komt op, je krijgt geluk, want deze mensen gaat je helpen via de geestelijke world, oké? En dit is best wel goed. Dus als je bent op zoek naar een nieuwe baan, een nieuwe promotie en dat soort van ding, kom je daarbij. Nou, weegschaal mensen, whatever the issue is, communicatie is de key, is de sleutel. Jullie weegschaal mensen moeten heel communiceren in deze 4 weken, oké? En deze 4 weken moet je heel communiceren over met je partner, met je compagnon, met je vrienden, met je huwelijkpartner, met whoever je samenwonen met issues en situaties dat hebben mee te maken met sociale justice en balance. Hele communicatie is gevraagd voor jullie weegschaal mensen in deze 4 week periode. However, het opkomt met vrienden, je partner of relatie, hele communicatie is zeer belangrijk. Als we kijken de 8 house, er is heel veel conflict. Ik zie dat sommige van jullie hadden een affair met een boodschapperpersoon. En deze boodschapperpersoon probeert te creëren conflict, chaos in je leven. Maar het gaat niet lukken, omdat deze boodschapperpersoon wordt uit je leven gebracht. Nou, ik ken iemand dat je had een zakelijke relatie met, of iemand dat je had some contract genomen op met of niet. Sommige van jullie, er is iemand dat je realiseert dat ik ken iemand met inheritance, dat je moet die blokkeer je inheritance of gestolen je inheritance en is een boodschapperpersoon. En ik zie dat die creëert heel veel conflict voor jou, maar nou staan je op en je laat het even los en wat gaat creëren is dat de chaos dat ze creëren voor jou, ze vallen zelf in dat deceptive situatie. Issues met reis door deze periode. Issues met reis door deze periode. Als jullie gaat op reis of issues dat je komt achter dat een Leo
have deceptively access it, okay, of gebruik je reisdocuments of zo, of gestolen informatie of that sort of a thing. Nou komt het boven water in deze period en die gaat deze person echt vernietigen. Oké, die gaat echt deze person echt vernietigen. Dus whatever the issue en de situatie is, ik zie de waarheid kom even boven water en die gaat deze person echt vernietigen. Oké. The house of repetition voor jullie Waterman mensen. Jullie hebben een issue met een Scorpio. However that speel. Jullie hebben een issue met een Scorpio en die gaat echt achterkomen wat deze Scorpio heeft gedaan. Ik zie dat Stenbock ga je steunen om even met de flow te gaan en even met de flow te gaan om even een issue en een situatie best op te lossen. Dus however this gespeeld is voor jou, je gaat even zien de waarheid opkomen naar whatever the issue en de situatie is en hoe this is uitgespeeld, oké? Dus positive alignment van energy en deceptiveness dat is gespeeld en gebeurd met een Scorpion. Ik zie dat jullie gaat daarachter stappen en laat het even gaan. Je gaat even niet vechten, je gaat het gewoon even gaan. Nou, de 11 house van de Waterman mensen. Ik zie dat een tweeling, en sorry, heel veel focus zit buiten. De tweeling en de Waterman gaat samenwerken om issues en situaties op te lossen. Nou, however dat is gespeeld in je leven, als jij komt tot zoiets als je wil opgeven, ik zie dat de tweeling gaat binnenkomen of een Waterman gaat binnenkomen om jou om te helpen, om even balance echt terug te brengen in je leven. So however it affects you and the deceptiveness that it affects you, ik zie dat een tweeling of zo gaat even balance even in je leven even gaan brengen. In whatever manier, ik zie balance gaat best wel in je leven komen en je gaat echt balance even opgeven en je gaat even positive alignment van energies gaan zien binnenkomen. De laatste en 12th house heb je de energy of Neptune en ik zie dat sommige van jullie een Scorpion en Cancer creëer some so it says some deceptive situatie, maar ik zie dat je ziet door de illusie, omdat ik kreeg some illusie gecreëerd en je hebt door de illusie gezien en je zit een karmatic issue met een crave te verwerken, oké? Whatever the issue en de situatie is, je zit een karmatic issue met een crave te verwerken om even uit een deceptive situatie dat is gebeurd. Je zit deze issue en deze situatie. Want ik kreeg, sommige van jullie, de kreeg kan een moeder zijn, een zus zijn. However de kreeg komt op in je leven. Ik zie dat je gaat even een deceptive situatie even uitwerken. Oké? Dus, dames en heren, dat was het voor de full moon. Er is gewoon heel veel verandering dat komt op voor jullie lucht mensen. Heel veel verandering. Daar is geen vraag hierover. Het is gewoon een tijd waar heel veel verandering komt in voor iedereen. En het hangt vanaf hoe bekijk je. Het hangt vanaf echt hoe bekijk je bepaalde issue en bepaalde situatie. En door dingen in elkaar te bekijken, je gaat even realiseren dat het leven heeft heel veel obstakels. En obstakels is creëerd bij deceptive mensen of deceptive situatie in je leven. En ik zie dat je gaat hier echt uitkomen, maar het duurt tijd. Het is altijd dat je moet wachten op anderen. Voordat bepaalde issue en situatie kunnen verwerken. Oké? En dat is wat dat speelt voor jullie luchtmensen. Maar geef niet op. Het is dat iedereen krijgt hiermee wat om te doen met deze tijdlijn. Het is gewoon je loslaten de pijn en de issue uit je leven.
Dames en heren, niet vergeten, deel deze video, whoever it comes up. Deel deze video, deel deze video's. En ik ga het even zeggen tegen jullie. Niet vergeten om deze video's ook te delen aan andere mensen. Maar ga even terug luisteren naar de maand van februari lezing, de 2 laatste weken. Dan krijg je meer informatie als zo in je 6 huizen wie en wat. Met wie heb je wat mee te maken, oké? Dus de laatste 2 weken van de maand lezen. Dames en heren, namaste. Tot volgende keer.